U ziet me hier genieten van een mooie zomer. En ik vind zelf, die zomer hebben we. Een mooie zomer met wat afwisselend weer. Genieten van een mooie zomer kun je alleen maar, dat realiseer ik me terdege, als je dat gegeven is. Er zijn ook nu genoeg mensen die niet kunnen genieten, omdat ze zelf lichamelijk niet daartoe in staat zijn, maar ook omdat de omstandigheden rondom hen of van henzelf er niet toe uitnodigen om te genieten van een mooie zomer. En laten we eerlijk zijn, in deze zomer, in dit jaar, ook de wereld om ons heen, die laat ons heel veel mensen zien die niet kunnen genieten van het leven van alle dag, omdat ze leven in vaak erbarmelijke omstandigheden. Hongersnood, oorlog, geweld, onveilige situaties. Het is te veel om op te noemen. We staan hier weer, George van der Sijp achter de camera, ik voor de camera, voor weer een opname van geloof, hoop en liefde. En vandaag is het beeld ook op de Schelde, de Westerschelde, want die Westerschelde verbindt ons hier in ons landje apart met de grote wereld. Ik stel vandaag de vraag: wat is een mens alleen? Een mens is geschapen om samen te leven. Samenleven doet je zelfs meer jezelf worden. In de Metza, de bijlage bij BN De Stem van afgelopen zaterdag 26 juli, was een interview te lezen met Pepijn Kronen, een nieuwslezer bij RTL Televisie. En in dat interview zegt hij dat hij worstelt met het toenemende individualisme in onze samenleving. En hij zegt, om zich heen kijkend zie je het overal. Mensen die leven in een eigen cocon, die behoefte hebben aan eigen space en die het hebben over de eigen flow. Het gaat altijd over jezelf en het gaat nooit over wij samen. Het gaat niet gauw over ons. En Pepijn zegt daar dan van: ik ben wel eens bang dat we het kwijtraken om samen te leven. Als het gaat over samen, dan wil ik graag ook toch terugpakken op Jezus. Jezus die trok rond en die zocht eigenlijk aan het begin van zijn openbare leven meteen een groep mensen om hem heen. Hij wilde het leven delen, hij wilde vertellen, hij wilde mensen ook meenemen in zijn contacten met anderen. En het is die groep van mensen, die groep van leerlingen, die op enig moment vraagt: Heer, leer ons bidden. En Jezus hoort die vraag en hij gaat op die vraag in. En wat geeft hij ons? Hij geeft ons het Onze Vader. Het Onze Vader, een gebed dat wereldwijd gebeden wordt. Een gebed dat geen omhaal van woorden kent, geen moeilijke woorden, maar een gewoon eenvoudig te bidden gebed. En in dat gebed gaat het altijd om het ons en niet over mijn. Het is Onze Vader en het is niet mijn Vader, zoals Jezus ons leert bidden. En Jezus laat ons ervaren: mens, je staat niet op jezelf alleen. De mens heeft een naaste nodig. Zo staat het God voor ogen. We bidden in dat gebed het Onze Vader om een rijk van liefde en vrede. We bidden niet om rijkdom en succes. We bidden om brood. We bidden om vergeving van onze fouten en we bidden dat we de kracht krijgen om te vergeven. En we bidden om bescherming tegen het kwaad. Jezus zegt tegen de leerlingen, maar zegt ook tegen ons: blijf bidden. Blijf kloppen op die deur. Ook als je denkt dat God niet luistert. God luistert wel. Zeker ook in deze tijd. We weten allemaal in wat voor wereld we leven. Zeker ook in deze tijd wil ik u op het woord van Jezus van harte uitnodigen. Ik wil eigenlijk bij u aandringen om te blijven bidden. En vooral bidden om vrede in de wereld.
ons gebed maakt verschil. Bid in het bijzonder in deze tijd voor allen die lijden in Gaza. Blijf kloppen op de deur. We kunnen niet veel, maar we kunnen wel bidden. Laten we dat doen. Als ik terugpak even op Pepijn Kronen, dat interview in de Metza, dan is hij op het einde van dat interview eigenlijk ook nog wel eerlijk. En terwijl hij aan de ene kant signaleert hoe dat samen aan het verdwijnen is en we mensen allemaal ons eigen leven, onze eigen dingen hebben, vraagt hij zich eerlijk op het einde af: hoe komt het nou dat ik zelf liever alleen ga surfen dan dat ik met een groepje mensen meehelp voor de dingen die nodig zijn op school voor de kinderen? Een vraag waar hij geen antwoord op geeft, maar het is wel een vraag die hij zich stelt, want ook hij blijkt makkelijk zijn individuele dingen te prefereren boven dat wat we samen doen. Tot slot, beste mensen, Paus Leo, daar wil ik het even met u over hebben, want ook Paus Leo zegt iets over samen, over verbinding. Hij zegt: vorm nieuwe netwerken, netwerken van vriendschap, van liefde en eerlijkheid. Geen nep, zegt hij, maar echte verbinding. En zorg, ook dat is heel belangrijk, zorg voor mensen die het moeilijk hebben. Alleen zo kunnen we bijdragen aan een betere wereld waarin iedereen gezien en geliefd kan zijn. Beste mensen, een heleboel wat ik weer heb aangestipt, niet uitgewerkt, dat kan ook niet in zo'n geloof, hoop en liefde. Maar ik wil u vragen, denk er eens over na. En ook nu bent u, en dat meen ik uit de grond van mijn hart, u bent vrij om zelf te antwoorden op de verschillende gestelde vragen. U bent vrij om zelf Jezus wel of niet te volgen. Om het baken in je leven te verzetten. En van harte wens ik u toe vrede en alle goeds.